Okay, dus ik ga de Chuggy Buggy challenge doen met ijsklontjes. Zo, met 2. Chuggy Buggy. Chuggy Buggy. Oh, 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 oh. Oh, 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 ik kom bij zeg als ik naar huis. Oké, het is een beetje gelukt, maar kijk. 1, 2, 'Chuggy Buggy. Chuggy Buggy. Cuckoo Cuckoo. Cuckoo Cuckoo. Cuckoo Cuckoo. Oh, that hurt my teeth, bruh. Oké, nou ik heb er heel veel in mijn mond kunnen doen, maar... Eén, 2, 3. Kun je stoppen? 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 Kan je stoppen? Thank you.